start gevallen. Paarden zijn gestart voor de eerste koers galopade voor CDA du Chef in aanvangsfase. En na de start zien we dat naar voren gaat Dollypop. Dollypop heeft de leiding genomen. Neemt de lengte voorsprong op Free Victory. Cybello Khan ligt in derde positie. In het tweede spoor aan de buitenzijde is Jaap van Rijn in de Mondésir kleuren naar voren aan het gaan met Eva de Mey. En die strijkt neer op de frontrenkers als de paarden de bocht doorgaan. En op weg naar de overzijde van de baan. Door de Klingendaalbocht komen de paarden. En nu komt Free Victory wat naar voren. En ook maakt vanuit het achterveld een plaats goed het nummer 3 Gypsy Okanje. De posities worden nog altijd gekozen als de paarden de bocht doorkomen. En Free Victory die heeft het veldje op sleeptouw. Free Victory die zien we daar aan de kop gaan. Als de paarden afkomen nu op het punt halverwege de rechte lijn aan de overzijde. Daar is Guido van Huisstede van buiten naar binnen aan het gaan. Kijken of er aan de binnenkant een gaatje ligt. Ten einde met de Zibelok naar voren te kunnen gaan. Dat is op dit moment nog niet het geval. Ze de landscheidingsbocht indraaien. En dan is het Free Victory die het commando heeft. Aan de buitenzijde komt dan Gypsy Okanje, de trainingsgenoot, naar voren en die neemt over van Free Victory. Dat zijn de eerste twee paarden met Dollypop als derde. Daarachter Eva de Mey in vierde stelling. Cybello Khan die ligt nog altijd een beetje in de snoeker. Als de deelnemers de rechte lijn voor de tribune inkomen. Straks bij het passeren van de finish nog een volle ronde te gaan. De overige deelnemers zijn in aangesloten vorm goed bij. En de paarden komen ze dadelijk voor de grote tribune. Met Gypsy Okanje die het veld de weg wijst. Op de tweede plaats Free Victory. Derde is dan Dollypop in vierde stelling aan de binnenzijde. Cybello Khan. Daarachter in de tweede spoor Eva de Mey. En achter deze paarden volgt op dit ogenblik dan Fortuna Suite. En die wordt gevolgd door CDA du Chef. En laatst is Dynastie Dariane. Dat is de situatie als ze de laatste ronde ingaan. En het nog altijd Dennis Minema is die aan het veld leiding geeft. Met zijn nummer 3 Gypsy Okanje. Lengtevoorsprong op Free Victory. Die tweede stelling opereert. Dan volgt Eva de Mey. Die ligt in het tweede spoor op de derde plaats. Verder weg in het veld zien we dan Dollypop aan de reining opererend. En dat zijn op dit ogenblik de smaakmakers. Waarbij zich nu ook meldt Fortuna Futs. Zo zijn de deelnemers op weg in de laatste 1000 meter aan de overzijde van de baan. Is het nog altijd Gypsy Okanje die leidt. Heeft een lengtevoorsprong op Eva de Mey op de tweede plaats. Dat zijn op dit ogenblik nog altijd de paarden voorin. Free Victory daarachter. Nu komt aan de buitenzijde enige versnelling van de Cybello. Die moest daarvoor helemaal nu vanuit de laatste stelling komen. Als die uit het vuikje wil komen. En de paarden zijn dan nu op weg naar de laatste bocht. En bij het doordraaien van de laatste bocht zo dadelijk zullen er ongetwijfeld nog wat positiewisselingen plaatsvinden. Fortuna Futs die heeft wel ras terreinwinst geboekt. En die komt naast de thans leidende Eva de Mey. Want dat is de situatie als ze de bocht doorkomen. Dat Eva de Mey heeft overgenomen. Fortuna Futs tweede. Stal Krebas die is wat teruggezakt. Daar komt aan de buitenzijde een krasse outsider. In de vorm van Dynastie Dariane met Aad Pols heeft zijn laatste woorden nog niet uitgesproken. Maar vooralsnog is het Eva de Mey die de leiding heeft. Eva de Mey, Fortuna Futs aan de binnenkant. Free Victory die komt terug voor meer en helemaal naar de buitenzijde. Komt Dollypop nog naar het front. En die heeft een hele snelle finish in de benen. Dollypop komt aan de buitenzijde. Schuin daarnaast is het aan de binnenkant nog altijd die Eva de Mey. Dollypop en daar komt Cybello Khan. We zijn in de laatste meters. Dollypop gaat het winnen. En opkomende Cybello Khan springt door het stek. Daarachter volgt op de derde plaats dan Eva de Mey met Free Victory. Victory.